Ja, het had weer een stationspiano. Uit de oude kaam kwalijk nog loert. En had je dan culturele haatstad binnen, dan moest ik een goede piano hebben, toch de NS. De ere wie on Iris Kroes om hem te ontbleetsen. Daarna mocht Wiebe Kaspers hem als eerste testen. Het is de bedoeling dat mensen die hier aankomen op het station, dat die dan natuurlijk ik achter de piano plak nemen en dan een filmpje meidje en dat uploaden met de hashtag Stationspiano LF 2018. En dan maken ze dus kans op een optreden op het festival Welcome to the Village. Hoe leuk is dat? Heal the world.